eerst even iets heel anders. We moeten het hebben over goud. Want daar is iets heel geks mee aan de hand, waar we snel iets aan moeten doen. Je hebt wel misschien die berichten gezien de laatste tijd. De goudprijs schiet de lucht in. De goudprijs breekt record na record. Inmiddels kost 1 gram goud meer dan 110 euro. Ja, en dan moet je weten, bij een avondje stappen gaat er al snel een paar gram doorheen, hè? Hallo. Maar een gram is 110 euro en dat betekent dat een kilo goud nu meer dan 100.000 euro kost. En om dat even tastbaar te maken, hier, kijk, 1 kilo goud is 1 zo'n mini-blokje. Dit is 100.000 euro. Hier kun je nu dus gewoon een Porsche van kopen. Of een huisje in Portugal. Of Mohammed Iatare. Wil iemand dit trouwens hebben? Nee, sorry, gaan we niet doen. Dan gaan jullie vechten en dit is geen John de Mol format. Nee. Bovendien heb ik deze nog nodig. Want, even kijken. Ja, anders wiebelt mijn bureau. Ja, dit is veel beter. Ja, okay. Maar goed, goud is dus duurder dan ooit. En dat is natuurlijk goed nieuws voor mensen die goud hebben. De Telegraaf vond er een paar op straat. Wat heeft u een mooie gouden oorbel in? Ja, is het echt goud? Ja? Ja, daar kunt u ook leuk van op vakantie als het nu inlevert, hè? De goudprijs is redelijk hoog. Je hebt wel een gouden trouwring natuurlijk, ja. Oké, maar heeft u het ook wel eens overwogen om die in te leveren? Nee, absoluut niet. What the fuck, Telegraaf? Die mevrouw is gewoon gelukkig getrouwd. U kunt er ook een huurmoordenaar van betalen. Dan bent u echt van hem af. Maar voor wie goud heeft, is de hoge goudprijs dus leuk. En het goede nieuws is, wij Nederlanders, wij hebben met z'n allen heel veel goud. Kijk, Nederland heeft de 9e goudvoorraad van de wereld. De Verenigde Staten hebben het meest. Op de tweede plaats staat Duitsland, dus die hebben zilver. En brons gaat naar Italië voor het 2 na meeste goud. Dit is echt een ranglijst, hè? De enige ranglijst waarvan je kan zeggen... jongens, wat mij betreft hebben jullie allemaal goud. En Nederland heeft dus meer dan 600.000 kilo goud. En vanwege die hoge goudprijs is dat nu ruim 68 miljard euro waard. Alleen hebben we één groot, dik, vet probleem. Ons goud ligt niet allemaal op de juiste plek. En dan denk je, waar ligt het dan? Ligt het allemaal in het Drents Museum? Nee, het is nog veel erger. En we moeten snel in actie komen. Bovendien is het donderdag, dus ik doe alvast mijn jasje uit. Het is tijd voor... En we hebben het over goud. Waarom is goud zo duur? Nou, deze meneer heeft een theorie. Waarom is goud intrinsiek van waarde? Omdat vrouwen willen goud en mannen willen vrouwen. Dat is de reden dat er altijd goud zal altijd een waarde hebben. Ja, klinkt leuk, maar klopt niet helemaal. Ik bedoel, als vrouwen van goud hielden, dan waren ze wel allemaal verliefd op C-3PO. En ik weet van Comic-Con dat dat niet zo is. Fucking Chewbacca! Oh. Maar goed. Waarom is goud dan wel veel waard? Nou, omdat het mooi is natuurlijk, maar ook omdat het niet vergaat. Goud ziet er na duizenden jaren nog precies hetzelfde uit. Net als Linda de Mol. En het is ook nog eens goed te smeden en te smelten... waardoor je er vrij makkelijk van alles van kunt maken. Van goud, hè? Niet van Linda. En omdat het ook nog heel goed stroom geleidt... wordt het vaak gebruikt voor elektronica. Bijvoorbeeld in mobiele telefoons, pacemakers en gehoorapparaten. Let op, het zijn kleine hoeveelheden... dus niet meteen oma naar het goudwisselkantoor gaan brengen. Waar gaan we naartoe? En er is trouwens nog een reden dat goud veel waard is... namelijk dat het heel zeldzaam is. De mensheid is al heel lang bezig om het uit de grond te halen... maar nog steeds past al het goud dat de mens ooit heeft gedolven... in een kubus van 22 meter hoog. Kijk, dit is zo'n kubus. Meer goud hebben we niet op de wereld. Dit is gewoon echt alles. Elke goudstaaf, elke gouden trouwring... elke gouden wc-pot van Trump zit hierin. Dat is weinig, toch? Maar het is wel veel waard. Als deze op Funda zou staan, zou die ongeveer 20 biljoen kosten. Of 21 biljoen als ook nog in de buurt een goede school staat. Maar goud is dus mooi, goed te bewerken en ook nog eens heel zeldzaam. En daarom is het al duizenden jaren super gewild. In zo'n beetje elke cultuur ooit is goud van waarde. Bijvoorbeeld in de Varna-cultuur, in het huidige Bulgarije. Dat was zo'n 5000 jaar voor Christus. Het ziet eruit alsof het gisteren gemaakt is. Puur goud behoudt zijn glans. Dit graf was van de hoogste leider in die gemeenschap. Zelfs zijn geslachtsdeel werd versierd met deze gouden koker. Ja. En ze konden nog niet schrijven in die tijd... dus het enige wat we van de Varna-cultuur weten... is dat ze van goud hielden en dat ze hele korte, dikke piemels hadden.
Donald Trump had zich zo thuis gevoeld daar. Ah. Dus goud is al heel lang gewild, maar waarom is de goudprijs nu dan zo extreem hoog? Nou, dat is vooral omdat het wordt gebruikt als belegging. Wanneer mensen bang zijn voor de toekomst of ze verwachten een crisis, dan gaan ze vaak in goud investeren. Kijk maar, dit waren bijvoorbeeld de toppers toen het gerucht ging dat Gordon terug zou komen. Mensen kopen vaak goud in onzekere tijden omdat het zijn waarde behoudt. Als een soort van verzekering voor als het helemaal misgaat. En niet alleen particulieren beleggen in goud, ook landen, zoals Nederland dus. Dat goud bewaren we, dat is eigenlijk de reserve, de ultieme reserve voor als het financiële stelsel in grote problemen zou komen en je aan niks meer van waarde is, dan is het goud altijd nog een hoop geld waard. En daarmee kunnen we dan opnieuw beginnen, zou ik maar zeggen. Ja, als alles instort, kunnen we met goud helemaal opnieuw beginnen. Ik zeg, we doen dit keer Limburg in het noorden. Kijk hoe dat is. Kijk hoe dat werkt. En zo'n scenario dat niks meer van waarde is, dat is natuurlijk niet heel waarschijnlijk. Hè? Ik bedoel, deze Lubach-sokken bijvoorbeeld. Hallo. Altijd wel iets waard. Ja, toch? Maar een erge crisis kan wel. En het is ook al vaker gebeurd, zoals in Duitsland in de jaren 20... toen de Duitse mark helemaal instortte en brood op een gegeven moment 428 miljard kostte. Geld was zo weinig waard, ze staken er zelfs de kachel mee aan. Nou, die zitten er warmpjes bij. Of nee, juist niet. Of wel? Nou, laat maar, oké. Maar dit is ook recenter gebeurd, zoals in 2008 in Zimbabwe. Daar was de inflatie zo hoog dat ze uiteindelijk dit soort biljetten zijn gaan drukken. 100 biljoen Zimbabwaanse dollars. Of nog korter geleden, Venezuela. Dat kwam in een enorme crisis terecht en dat zag er een beetje zo uit. Today, you need this amount of money to buy this cup of coffee. Today, this is the equivalent of what I had to pay 15 years ago for a one-bedroom flat. Ja, voor dat geld kocht je eerst een flat en 15 jaar later alleen een flat white. En als de nationale munt zijn waarde verliest, kan een land dus niks meer kopen in het buitenland. Dus dan is goud opeens heel handig. Venezuela heeft bijvoorbeeld heel veel goud verkocht om noodzakelijke dingen te kunnen importeren, zoals eten, brandstof, Lubach-sokken, etc. En natuurlijk zijn wij geen Venezuela, maar dat goud hebben we dus voor als we ooit over 10 of 100 jaar wel in zo'n soort noodsituatie komen. En het zal misschien geen Zimbabwaanse hyperinflatie zijn, maar een flinke eurocrisis is heel goed denkbaar. En als dat echt misgaat, dan wordt het nog veel erger dan toen met Griekenland. En als de euro ineens veel minder waard is, dan kan het handig zijn om goud te hebben. Oké, Nederland heeft dus flinke goudreserves als een soort redmiddel voor als alles misgaat. En een groot deel daarvan ligt veilig bij de Nederlandse bank. En daar komt natuurlijk niemand binnen. Tenminste, bijna niemand. Je komt dan ook niet zomaar binnen. Maar voor deze video kregen we toegang tot de goudkluis van de Nederlandse bank. Nieuwsuur mocht vanochtend bij hoge uitzondering de goudkluis in. Bij hoge uitzondering wordt nu.nl toegelaten om een kijkje te nemen. Wij mochten bij hoge uitzondering naar binnen. Wij mochten een paar jaar geleden, dat mag niet zo vaak als RTL, ook filmen in die kluis. En voor 1 keer mochten journalisten naar binnen. De Nederlandse bank beheert nauwgezet de Nederlandse goudvoorraad, die slechts weinigen te zien krijgen. Maar vandaag wordt er een uitzondering gemaakt. Het Weesjournaal mag de goudkluis in. Een heel speciaal moment, want bijna niemand ziet die kluis ooit van binnen. En al helemaal bijna niemand mag die kluis open doen. We mochten met hem naar de best bewaakte plek van Nederland. We mochten onder de grond, waar een groot deel van onze goudvoorraad ligt opgeslagen. Een unicum. Ja, echt een unicum, ja. Het goud lag bij de Nederlandse Bank in Amsterdam, maar een paar jaar geleden hebben ze de goudvoorraad verplaatst naar een nieuwe locatie in Zeist. Want ja, Zeist ligt iets dichter bij Hilversum, dus dat scheelt reistijd voor al die cameraploegen. Maar goed, dat is 1/3 van ons goud en de rest, 2/3 dus, ligt in het buitenland. Kijk, 1/3 ligt in New York en de rest ligt in Ottawa, Canada dus, en in Londen. Vlak voor de Tweede Wereldoorlog heeft Nederland zijn goud naar al die landen gebracht, zodat het niet in handen zou vallen van de nazi's. En dat was ook wel nodig, want het goud dat achterbleef werd bijna allemaal gejat door de nazi's en doorverkocht aan Zwitserland. En dan denk je, nou, dan halen we dat gewoon na de oorlog toch weer even op, hè, tijdens een skivakantie of zo. Maar wat denk je? Zwitserland weigert om alles terug te geven. We hebben daar jaren om gevraagd, maar elke keer zeiden ze nee. Ja, nee, dat geven we alleen maar terug aan die meneer met die snor. Maar dat was Hitler en die is dood. Ja, jammer de bammer. Oh, Zwitserland. Nou, de laatste keer dat Nederland het aan Zwitserland vroeg was in de jaren 90. We kijken even naar een journaal uit die tijd. De discussie over goed en fout is weer in volle hevigheid opgeleid. Niet hier ditmaal, maar in Zwitserland. De neutrale bergstaat is onder vuur gekomen door zijn rol in de oorlog. Zo, dus...
Dat is een flink gouden hakenkruis op het journaal. Dat is het gevaar van presenteren. Hè? Je weet nooit wat ze stiekem achter je laten zien. Dus daar heb je gewoon helemaal geen weet van. Dus, wat? Oké, goed. Dus sinds de Tweede Wereldoorlog weten we dat alles in Nederland bewaren ook niet handig is. En daarom hebben we ons goud na de oorlog ook grotendeels laten liggen in die 3 landen. En dat lag daar goed, maar nu is het tijd om het terug te halen. En dan bedoel ik niet het goud in Canada en Londen, maar dit goud. Het goud dat in New York ligt. Een derde van onze voorraad met een huidige waarde van 21 miljard. En jarenlang lag het daar natuurlijk prima. Dit zei Klaas Knot, de baas van de Nederlandse Bank, over dat goud in 2012. Wij gaan er altijd vanuit dat het in Manhattan absoluut veilig is. We hebben altijd goede relaties gehad met de Verenigde Staten. En we hebben daar ook altijd van op aangekund. Dus er is eigenlijk geen twijfel aan. Ja, je kunt veel zeggen van Klaas Knot, maar hij hield wel van goud. Mag ik hem nog eens zien? Oh, heerlijk. En hij zegt dus, het ligt daar wel goed in Amerika. Zo keek hij er tegenaan. Maar misschien moeten we daar nu wel zo tegenaan gaan kijken. Want toen Klaas Knot dit zei, was deze man de baas in de VS. Maar dat is nu natuurlijk Donald Goldlover Trump. Die staat in diplomatieke kringen ook wel bekend als de minst betrouwbare man op aarde. En natuurlijk, vandaag heeft hij dan weer succes met zijn vredesdeal, maar morgen is hij weer onbetrouwbaar. Dus zelfs in zijn onbetrouwbaarheid is hij onbetrouwbaar. En momenteel is hij dan onze vriend, officieel, maar hij heeft ons al importheffingen opgelegd. Zijn regering heeft een hekel aan Europa en niemand weet wat hij volgende week opeens zal gaan doen. En dan ligt dus 21 miljard van ons goud op loopafstand van de Trump Tower. Althans, loopafstand voor mij, niet voor hem. Dat is niet handig. Alsof je nog steeds een gezamenlijke rekening hebt met je ex, die ook nog eens langzaam in een psychose aan het raken is. En de kenners denken nu misschien, Arjen, Trump gaat niet over het goud. Het wordt beheerd door de Amerikaanse Centrale Bank, oftewel de Fed. En dat is een onafhankelijk instituut, dus het ligt daar prima. Ja, dit zegt bijvoorbeeld de Nederlandse Bank. Hier, kijk, we hebben geen enkele reden om te twijfelen aan de afspraken die wij met de Fed van New York hebben. En dat is ook zo. De Fed is betrouwbaar, maar we weten niet of dat zo blijft. Want bij de Fed gebeurt nu ook dit. Opnieuw heeft president Trump een hoge overheidsfunctionaris ontslagen. Een briefje waarin de president je publiekelijk beschuldigt van malversaties rond het regelen van je hypotheek. En daarom ontslag op staande voet. Het overkomt Lisa Cook, een bestuurder van het stelsel van centrale banken. Ja, Trump wil de Fed in zijn greep krijgen en dan verzint hij gewoon een nep-aanklacht tegen ongewenste bestuurders. En wat je in Rusland een zuivering zou noemen. Dit is zo corrupt en krankzinnig, maar het is nu echt aan het gebeuren. Hij wil de Fed naar zijn hand zetten en hij knaagt daarmee aan de onafhankelijkheid van de Fed, want hij wil dat ze meer naar hem luisteren en hij wil eigenlijk dat zijn wil altijd maar wet is. Ja, Trumps wil is wet, zegt de RTL Z over de Fed. En dankjewel. En dat ontslag van die bestuurder is gelukkig door een rechter geblokkeerd. Maar ja, moeten we dan gaan afwachten tot het hem wel lukt? En de gedachte om goud terug te halen is ook echt niet zo krankzinnig. We hebben het ook al eerder gedaan, in 2014 nog. Het klinkt als een spannend boek. In het diepste geheim voor miljarden aan goud vervoeren. En toch is dat wat er gebeurd is. Er is voor miljarden aan Nederlandse goudstaven teruggehaald uit de Verenigde Staten. Het is een enorme operatie waar verder niemand van wist. Ja, alleen Rob Tripp en de vrachtwagenbestuurder wisten ervan. Verder helemaal niemand. Maar dat was dus 10 jaar geleden en nog zonder Trump. En inmiddels gaan ook in andere landen stemmen op om dat goud terug te halen. Kijk, hier in Duitsland en Italië wordt al geroepen dat het goud terug moet. En nogmaals, ik denk niet dat Trump morgen ons goud gaat inpikken, maar je moet je toch steeds afvragen, is Amerika nu de beste plek om een derde van onze goudvoorraad te hebben liggen? En dan is het antwoord nee. Want waarom hebben we dat goud, weet je nog? Voor een noodgeval. En Donald Trump is een soort noodgeval. En nu zijn we nog vrienden met hem, maar je weet wat ze zeggen. Hè? Je moet het dak fixen als de zon schijnt. En zo moet je ook je goud terughalen als je nog vrienden bent. Want daarna kan het niet meer. Sterker nog, hoe meer landen op dit idee komen, hoe groter de kans is dat Trump op een gegeven moment zegt, wacht eens even, hoezo haalt iedereen hier zijn goud weg? En op een gegeven moment kan hij dan zeggen, ik hou de kluis op slot. Want ook dat soort dingen gebeuren. Toen Venezuela zijn goud nodig had, weet je nog, toen wilden ze het uit Londen gaan halen. Maar toen gebeurde dit. We kijken even naar de BBC.
Venezuela wanted to withdraw $1.2 billion of its gold stored at the Bank of England. Ka-ching! But the bank said, Echt die typische BBC-toon. Maar Engeland zei tegen de Venezolaanse president... jij bent niet de legitieme baas van Venezuela... dus we geven het goud niet aan jou. Of zoals de BBC zou zeggen... Dus dat kan Trump ook makkelijk doen. Hè? Hij kan zeggen, ja, jullie premier is niet democratisch gekozen... dus ik pas nog wel even op jullie goud. Of na de verkiezingen, ik erken premier Dasser niet. Want dat zijn beschermde dieren. Of zo. En dan denk je, dat gebeurt ons heus niet. Wij zijn Nederland. Oh ja, waar is ons Zwitserse goud dan? In Zwitserland. Dat krijgen we ook niet terug, weet je nog? Dus, ik wil geen paniek zaaien... maar ons goud ligt momenteel bij een of andere gek in New York... en andere landen denken erover om hun goud daar weg te halen. Dus, het is zaak om dat nu snel te doen voordat hij argwaan krijgt. En oké, in het ergste geval... heb ik het mis, blijven we wel vrienden met Trump... en dan ligt het helemaal voor niks ons eigen goud in onze eigen kluis in Zeist. Prima, toch? Dus ik zeg, wij gaan morgen met... Wat? Oh, nee. Jonathan? Oké, nou, daar gaan we dan. Even kijken. Hallo, Jonathan, ben je daar? Yo, hey Arjen. Wat? Hi. Wat? Ik ben onderweg, maar ik breek toch even in... want ik zit nu een tijdje mee te luisteren. Wacht even, waar ben jij? Nou ja, ik weet niet of je het zelf doorhebt... maar je bent weer heel veel aan het praten. Ja, dat weet ik. Ja, dat is mijn werk. Ja, ik hoor heel veel woorden van Trump, eng, goud weg, Rob, trip... maar ik zie echt 0 actie. Nee, maar wat wil je dan? Ik ga toch ook niet eigenhandig ons goud daar weghalen? Nee, dat snap ik. Daar is meneertje te goed voor. Maar ja, dan gaan andere mensen het doen, hè? Wacht even, wie dan? Oh, Jonathan, je bent toch niet onderweg om ons goud op te halen, hè? Nee joh, nee, natuurlijk niet. Oh, godzijdank, gelukkig maar. Nee, want ik heb het al! De rest ligt allemaal achterin. Yep. Hoe dan? Het is goed gegaan. Nederland kan rustig gaan slapen. Al ons goud is weg uit Zeist. Weg uit Zeist? Ja, want je hebt me wel aan het denken gezet. Want ik bedoel, er komen verkiezingen aan. Hè? Ik bedoel, je weet niet wat er gaat gebeuren. Misschien komt Frans Timmermans wel aan de macht. Ja, toch? Vragen we over 4 jaar van waar is het goud? Ja, nee, dat is allemaal verkocht. Er was geld nodig voor het redden van een klimaatneutrale wespensoort. Dat kan gebeuren. Of Rob Jetten, die smelt het allemaal om tot abortusmachines. Je weet het niet. Hoe ben je eigenlijk binnengekomen in die kluis? Ja, dat was vrij simpel. Ik had een microfoon mee van het Jeugdjournaal. Ja, en dan mag je eigenlijk altijd bij hoge uitzonderingen binnen. Nou ja, dat is waarheid, ja. Zeg, let je wel een beetje op de weg trouwens? Op de weg? Ik zit boven de oceaan, Arjen. Wat? Oh nee, je gaat de rest van ons goud nu ook naar Trump brengen. Oh nee, want dat is de duivel, hè? Toch even checken, Arjen. Wie heeft er vandaag vrede gebracht in het Midden-Oosten? Donald Trump of meneertje Lubach, die gaat huilen als zijn vegaburger een andere naam krijgt? Oké, maar denk ik ook even met jou mee. Je kan ons goud wel naar Amerika brengen. Maar wat als daar ooit een of andere gekke linkse democraat aan de macht komt? Goed punt. Heb ik ook over nagedacht. En daarom ben ik, as we speak, onderweg naar Venezuela. Venezuela? Si, senor. Over 5 uurtjes zet ik deze kist op de grond in Caracas. En dan is het daar Caracasa. Dan verkoop ik die hele handel aan Venezuela. Want die munt die staat daar nu lekker gunstig. Dus ik krijg er 40 triljard voor. Dat is wel ons geld, hè? Ik kan jou heel slecht horen, Arjen. Ik vlieg net een tunnel in. Moment. Oké. Dankjewel, Jonathan. Oké. Nou ja, het is duidelijk. En tot zover! Dit was de show. Afleveringen zijn terug te kijken op Videoland. Fragmenten op YouTube. Dit was Lubach, ik was Arjen. Veel plezier met je weekend en we zien elkaar maandag. Doei!